die van u? Nee, die is niet van mij, die is van de bovenburen. Of van de bovenburen? Van nummertje 16. Van nummertje 16. Dat klopt. Maar staat die hier al lang of staat die hier net? Die staat al heel lang hier. Die staat al heel lang hier. Dat is eigenlijk zonde, hè? Inderdaad, ja. Het ding zit vol met bladeren. Dus ik moet bij 16 aanbellen. Dat dan. klopt. Nou, ga ik dat even proberen. Hey, Oké. bedankt, hè? Graag gedaan. Slayer. Is toch eeuwig zund? Ja, dat komt wel iemand. Ja, hebben we beweging? Goedemiddag. Goedemiddag. Is Stefan nog? Ja? Ja, dat zei de onderbuurman net. Maar daar staat er al even. Oh, die staat er altijd. Oh, die staat er altijd. Ja. Ik rijd er wel mee. Oh, u rijdt er wel mee? Ja. Ik zou bijna zeggen zonde om hem buiten te laten staan. Ja, heb je een schuur waar hij mag staan? Heeft u hem zelf zo gekocht of zelf zo gemaakt? Ik heb hem gekocht en daarna heb ik hem zelf verbouwd. Oké. En hoe lang heeft u hem al? Een jaar of 10 nou. Wat doet u ermee? U zegt, ik rijd ermee, maar... Ik rijd er evenementen mee. Ik zit bij een buggyclub. En daar organiseren we rondritten mee. En 2 keer per jaar werk ik als vrijwilliger op grote keverevenementen. En dat doen we dan off-roadbanen en dergelijke. En dan lekker door de modder? Ja, modder, bergen, van alles. En is dat is dat iets van heel vroeger al, dat u die auto's leuk vond? Ik ben meteen begonnen met buggies toen ik 18 was. Dat is nu 40 jaar. Oh, wat leuk. Dus dan even kijken, dan praat je over de jaren... begin jaren 80. Ja, ja. En wat vindt u er zo leuk aan? Ja, dat ik en alles zelf kan maken. Het is allemaal geen standaard materiaal. Je kunt het allemaal aanpassen zoals je wilt. En het is nog vrij eenvoudige techniek allemaal. En die nieuwe auto's zijn leuk, maar er zit zoveel techniek in dat je er zelf niks meer aan kan doen. Maar u bent wel een beetje handig. Ja. Ik doe die dingen. Ik heb al altijd van die buggies gebouwd. En, Oh. dus het is wel echt een hobby waar ik me aan kan geven. En deze heeft u niet zelf gebouwd? Dit is een Engels fabriekswagen. Die heb ik uit Engeland geïmporteerd. Daarna heb ik eigenlijk de bovenkant verlaagd en de wagen omhoog gezet, dat ik er offroad mee kan rijden. Maar je zit in Weerement, hè? Ja, Heeft u dan ook een muts op? ligt Dikke eraan, jas? ligt eraan wat het voor een weer is. Nou ja, met dit soort weer in de winter. Ja, dan trek ik wel een dikke jas aan. Kun je er ook verre reizen mee maken? Ja hoor, waarom niet? Het is gewoon een auto. En waar gaat u dan heen? Ja, binnen Europa ben ik overal al geweest. Dus, Luxemburg, Frankrijk. Volgend jaar zit ik eraan te denken om een keer naar Mallorca te rijden. En dan met een ferry, met een veerboot of zo? Ja, met een veerboot. En dan kamperen? Ja. Karretje voor, hè, voor spullen mee te nemen. En heeft u een partner die meegaat? Die had ik. Die had u. En die vond dat ook leuk? Die vond dat ook leuk. Oké. Ja. Het is een aparte hobby. Ja, maar het is wel een hobby. De mensen die daarin zitten, die zijn wel heel close met elkaar. Het is, iedereen helpt iedereen. Wat maakt het, u zegt iedereen helpt iedereen.
U zit bij de club ook? Of bij een club? Ja, En, de Algemene Buggyclub Nederland. en wat maakt het dan gezellig? Nou, dat je eigenlijk, iedereen die komt, die bouwt die wagens zoals ze hem zelf willen hebben. Omdat het oudere modellen zijn, heb je nog veel vrijheid om iets anders te maken als dat origineel is. Er is er niet één hetzelfde. Nou, dat zou ik niet zeggen, maar iedereen heeft wel iets erin zitten van zichzelf. Maar dat maakt ze wel des te unieker. Ja. En ja, goed. Op die evenementen ook, als iemand wat problemen met verlichting of wat dan ook is, dan maken we dat samen. En, zo houden we ons daar het hele weekend bezig. En 's avonds lekker feesten. Een barbecue'tje erbij. Barbecue'tje. Hey, en u zegt, ik ben begonnen met buggies, hè? Ik ben meteen toen ik 18 was, heb ik een buggy gekocht. Wat was dat of eentje? Was het een opknappertje of was het meteen een goeie? Nou, die was redelijk goed, maar binnen een jaar had ik toch een hele hoop al vervangen. Heeft u een technische achtergrond? Ik heb zelf voor automonteur geleerd. Ah. Dat doet u nog steeds? Nee, Nee? nee. Nee, ik heb al van alles gedaan en op het moment zit ik thuis te herstellen van een burn-out. Ja goed, het gaat langzaam natuurlijk. En als dat klaar is, dan wil ik in principe hier in het jeugdwerk verder gaan. Heeft u daar ervaring mee? Ja, Ja? dat doe ik ook al vanaf mijn 18e als vrijwilliger. Hier in Maasbracht? Hier in Maasbracht. Ook op die grote evenementen en dergelijke. Nou, op een of andere manier trek ik de jeugd ook een beetje aan. Oh, vertel. Ja, als ze zeggen van dat zijn moeilijke jongens, ik heb er nooit geen moeite mee. Die ontmoet je een paar keer en dan zijn ze vrij open. Terwijl ze naar anderen, ja, een kwestie van vertrouwen denk ik. Was u vroeger een heel braaf jongetje. Een? Een heel braaf jongetje. Serieus? Ja, vast niet. Maar omdat u zelf vroeger dan misschien ook niet zo heel braaf was, wil dat zeggen dat u die jongens, die jongeren die het nu moeilijk hebben en die lastig zijn, dat u die beter begrijpt ook dan andere mensen? Ja, ik heb dingen van de inzet bij jongeren is gewoon van laat ze in hun waarde. Je kunt ze wel uitleggen, maar je kunt ze niks opdringen. Ik heb zoiets van, ik leg jou wel uit van wat je dan voor de wereld verkeerd doet en doe er maar wat mee. En als je er niks mee doet, is het voor mij ook goed. Mm-hmm. En over het algemeen werkt dat het beste, want dan gaan ze er zelf over nadenken. En dan een tijdje merk je gewoon van ze hebben zich daar toch wel wat van aangetrokken. Ja. Hey, en die burn-out, hoe kom je daarin terecht? In uw geval? Ja, te hard werken. Mijn dochter is overleden aan kanker. Oh. Mijn ex die heeft een hartaanval gehad, onverwachts. Die had problemen met huisvesting voor mijn zoon. En dat liep allemaal zo hoog op een bepaald moment. En is het op. Ja, toen liep het emmertje over bij u. Ja. En wanneer, hoe lang zit u daar nu al mee? Want u zegt het gaat langzaam. Ik ben nu 2 jaar al thuis. En ik begin nu langzaam weer op te kruipen. Dat ik echt denk van nou met een jaartje, 1,5 jaar moet ik wel weer een paar uurtjes aan het werk kunnen zijn. En dan liefst in het jongerenwerk. Ja. En wat deed u voor werk op het moment dat het niet meer ging? Ik was veiligheidskundige en brandwacht in de industrie. Okay. Maar dat wilt u dus niet meer? Nee. Dat is, hoe moet ik dat zeggen, dat is echt werk waar je van hier naar daar vliegt. En dan zijn het weer 12 uur per dag en dan weer 8 uur en dan moet je weer het weekend werken. Mm-hmm. En, ja, dat ging niet meer. Dus. Nee. Maar ik kan me voorstellen
dat het rijden in die auto, als u dat al zo lang doet, dat dat wel een gevoel van vrijheid geeft. Ja, dat is het ook. En ontspanning. Ja. Het is echt, voor mij is dit echt puur ontspanning en ook het sleutelen eraan, dat is echt gewoon. Dus die gaat Rust voorlopig geven. niet weg? Nee, die gaat nooit weg. Als die weggaat, dan gaat hij naar mijn zoon. Oh, die deelt de passie voor... Ja.